Nou, dat zwemmen ze mooi, hé. Ja. Nou, kom hoor al, jongen. Dat is hartstikke leuk. Wist je wat zij het denkt? Ja, ik zoek recht. Als ik zal hierop eten moet, dan weet ik het net. Dan weet ik zijn brood aan kant bij staat ik net. Maar altijd in frituur, nooit... Ik ga altijd verturen. Ja. Ja, gewoon maar olie, hè? Ja. Ik vertel. Zonnebloemolie. Ja. Ja. Nou Jan, dan kan ik nog wel een paar vragen en zo tussendoor stellen, hoor. Ja hoor. Dus, maar Jan, wanneer gaat hij beslag maken? Nee, dat doet Nink altijd. Dat doet Nienke. Oh ja, dat doe ik. Nienke, wanneer gaat hij het beslag maken? Dat hebben we maken. Een oerling. Oerling. Denk ik. Ja. Oké. Ja. En dus elke keer hetzelfde recept? Ja. En Jan, had ik nog een bepaalde tijd hoe lang dat ze erin gaat? Of zou ik gewoon even op de voet? Nee, dat is gevoel, joh. Ja. Normaal gesproken jaren ze te draaien, maar dat slaat mij nooit. Oh, Dat u is zelf? Dat is een enkeling die dat wel doet. Oké. Ik denk dus deze hammers. Dit is hem? Ja, Nou, die aan het wat helemaal even lezen. hier en 12. Ja. Ik is een opa. Jawel. Nou, dit moet de oliebollen worden. Nee. Een stukje papier Nou. houden. Nee. Kijk, kan papier staan. Als hem erop joken, nou, dan zullen we eens even het moment pakken. Ja, ja. We komen niet een beetje uit mat, verder? Wat verder? Je gaat oliebollen maken. Ja, En wat is het geheim van die oliebal? nou ja, ze zijn glutenvrij, dus dan kan iedereen het eten. Ja, en ze zijn lactosevrij, kerstmaatje. Ja, Wanneer gaat het beslag maken? vanmiddag en vanmorgen, ja, het is tussen nu en eens. Ik denk dat we rond 12 uur klaar zijn. Ja. Oké. En zit er een bij voorbereidingen in het mol en was er van maken haast in het beslag? Nou ja, dingen. we moesten volgens mij eerst de ui toevoegen en wat molken en zo. Ja, en dan heel goed mixen en dan in de frituur. En in de oven nog, hè, verder? Oh ja, dat ik ja, want het, hoe zit dat met vis? Ja, het moest dan wel reizen. Oké, Ja. oké. En toen had ze toen eerst in de frituur had ze gewonnen. Nee, eerst in de oven witte rijst en dan in de frituur. En frituur op het fornuis, in een pantje? Ja, hier. Oké. Deze is wel mooi grut, toch? Ja, dat is nog hele groot niet, hè? Ja. Nou, Nou, was het jongens? Nee. hoeveel tussen? Nee, was me niet te promoten, man. Dat zullen we eens even zien. Oké. Zo, opskeer. Nou, en Joke, dan maar mee met Wat fijn, hè? Wat vind je er zelf van? Hoe het leuk is? Nou, ik vind ze wel lekker, ja, want ze krijg ik al in het slaan. Ja, Ja. nou, ze zijn hartstikke. Zo de vorm, dat maakt het niks uit, hè? Dat maakt het, maar ik vind het mooi, heel mooi bak, hè? Zo is het hoor. Nou, dan maar ik nog prouwen, hè? Want... Ja. Nou, fijn, hè? Ja, dit doet net onder van Nooroliebollen, hè? Hartstikke lekker. Nou, dan zullen we even de lijst erbij pakken. Wie deze nooit lactosevrij of is deze net? Nou, de kerst is heel makkelijk lactosevrij maatje, want hij is op dit moment nog net, maar de kerst gewoon een melk vervangen maar iets wat lactosevrij is en dan is het heel makkelijk te doen. Oké. Ja, dan wou ik je mooi dat ik maar de grote wedstrijd mooi doe. Want het gaat natuurlijk wel even ergens om. Ja. Dus mooi dat je opjoen had. Maar wat is het geheim van die oliebal? Geheim is. Ja. Ja, maar dat klapt nooit, hè? Geheim. Maar doe je met elke keer Nee, dus de Oliebollen eerste bakken? hier. de eerste hier? Ja. En voort naar de... Ga sterk nog een techniek in de graden of in hoe lang gaat de oliebal erin? Of is het eier op Ja. de voetbal? Want 4 minuten ongeveer. 4 minuten? Ja. Oké. En van wie bak ze nog al, hè? Vaak een beppe en van zelfs. En nog van beppe. En als we nog volle oer hebben, dan denk ik gewoon 1 minuut. Oké. Nou, dat is nog leuk, want er is altijd wel vraag naar dit spul natuurlijk. En zeker als het zo lekker binnen. Ja.
Wil je me proeven? Ja, zeker, want daar komen we dan eigenlijk voor. Hè? Dan moet je toch de wind even uitzieken. De wind, hè? Vrij of waar? Nee, ik kom er niet in. Eentje. Dan moet je me op een snijplank wel leiden. Dan doe ik het mondkapje jou. Want, Oh, zonder servet? Ja, ik zonder servet, ja. Even dan lekker. Nou, dit? En we hebben poeder zoeken? Ja, nee, we doen alles zonder poeder zoeken. Ah, ja, dat is mooi. Jongens. Ik heb het Maar, nooit. nee, maar... Een spookje, maar... Ja. Wat deed er nog gewoon aan, Woutje? Niks. Ik heb nog nooit iemand een oliebal in een zoetie stick. Nee? Nee, maar als ik dat doe, dan haak ik zeker een pikker om een kilo te maken. Ja. Ja, maar ik maak er niet te hap in, hoor. Je maakt het even bescheren. Dan weet je goed zo je. Dat was voor het eigenlijk niet meer een hele hap. Ja. Ja, zo ja. Dan heb ik dat 12 stapje in, jongen. Godsamme. Zenuwachtig van de... En we hebben eigenlijk zo 180, 190. Ja, 180, 190. Ja. En altijd Ik nog ging de moeilijk een eerste beetje. keer, ja, nou ja, ik ging nou die temperatuurmeter erbij. Dus die ging er, dan loopt die er even in en dan begint hij wel te blaren, dan is dat is het niet. Mooi dat weer even zien, hoor. Ja, nou mooi. Toen is het druk aan het bakken. Ja, nou de aantal klappen. Maar dan had ik ook een olieballenbak. Ja, ja, ik vind wat aan van leren. Dus En wat is het geheim van een goede oliebal? een beetje lekker bier erin, toch? Ja, we houden je trouwens al wat jij, dus hartstikke Nee, mooi. ik haal alleen maar bier erin. Ja, hij weet er natuurlijk van. Oké, helemaal mooi niet. Ja. Nou, zullen we eens even nog mooi snijden. Goed, iets vet mooi. Ziet het er wel goed uit? Dat ziet er hartstikke mooi uit. Mooi zo. Mooi lustig. Dus mooi krokant laagje. Mooi zo. Hoi. Fijna, goeiemiddag. Goedemiddag. We zijn Johan Kejer hier best. We zijn de hele dag op jou best. En van de oliebal en oren en appelflappen, wat van alles preun. Maar we zijn aardig onder de indruk van die kookkunsten. Iemand die een oliebal glutenvrij had. En dan ik nog zo lekker en de geerriet en alles weer gewoon super. En, maar de rest, je zit nog een heel tijd bij, alle olieballen zijn gewoon lekker, goed van smaak. Helemaal prima, maar dienst, het krijgt dat beetje verschil eruit. Dus wij moeten daar een tegeltje omberen van de beste oliebal van Reduzum. Heel bedankt. Alsjeblieft, want het is zeker echt lekker. We hebben het oors, dus het blijkt me weer dat het glutenvrij ik hartstikke lekker is. Dus alsjeblieft, gefeliciteerd. Dankjewel.